Het is mijn eerste marathon vandaag, dus een klein beetje stress aanwezig. Ik heb toch wel een klein beetje gezonde spanning ervoor hoor. Het is redelijk fris. Ik zal blij zijn als ik aan het lopen ben. Ja, als ik hem rond de 3,5 uur loop, dan vind ik het wel prima eigenlijk. 4, 3, 2, 1. Het is een gezellige marathon, veel mensen onderweg en niet te druk, vind ik ook fijn. Dit wordt mijn 10e marathon. Die smile staat op uw gezicht. Gaat hij er nog af vandaag? Misschien wel, maar je zit er heel snel weer terug op dan. Ik vind het wel een verantwoordelijkheid. Iedereen kijkt naar jou. Jij gaat die 5 uur lopen. Als je dat niet redt... Ja, dan ben ik heel zwaar teleurgesteld. Ik hoop net als vorig jaar ongeveer hetzelfde gevoel te hebben. Plezier, ontspanning, vriendschap, zweten, afzien. Ik heb zin om naar de neus te lopen. Ja. Ik doe zo meteen mee met de aflossing. Dus het laatste gedeelte hoop ik dat ze dan ook een beetje voor mij roepen. Goed hoor, ja, bruik de neuzen. Gaat het meneer? Veel te snel vertrokken. Ja? Ja, maar hoe komt mijn wel? Nou ja, we hebben het gedaan! Missie volbracht. Op tijd de marathon Zeeuws-Vlaanderen de finish. Mooie marathon hè? Hele mooie marathon.